Bijna 4 jaar nadat op internet een filmpje opdook over de Scheveningse dakmoord, komt de immer bevlogen Hans Heine met een documentaire over de gevolgen van het filmpje voor de moordenaar en zijn vader. Ik had het nooit gezien. Ik ben ook gaan kijken. En ik kon me wel een beetje verplaatsen in een aantal reacties. Want het leek ook heel dreigend. Het leek ook dat die mensen op dat afdakje agressors waren. Ik wil niet zozeer stelling nemen in deze zaak. Ik probeer eigenlijk op zoek te gaan naar de waarheid. Voor in zoverre je het. Dat was eigenlijk mijn uitgangspunt. Het is toch apart dat u dan zowel vader als zoon als een soort slachtoffer neerzet in uw film? Zij kunnen ook slachtoffer zijn, tuurlijk. Hij heeft dat zelf niet gedaan, het gebeurt net buiten zijn. Dan is jouw vader toch niet de dader? Ja, maar u zet de dader toch ook als slachtoffer weg? De dader. Danny. Nee, dat zie ik helemaal niet. Nee. Nee. Dat hij het zo zwaar heeft gehad en dat hij het daar zo moeilijk heeft in die TBS-kliniek. Ja, mag dat niet dan? Het gaat hier toch om een moordenaar? Nee, het gaat... Nee. Waar gaat het over? Het gaat om media, om beeldvorming. Daar gaat het om. Het gaat er maar niet om dat de ene slachtoffer is of de andere slachtoffer. Ze zijn allemaal slachtoffers. Ene slachtoffer lijkt me wat groter slachtoffer dan het andere slachtoffer, toch? Is iemand vermoord? Jullie komen van geen stijl, volgens mij. Dus jullie hebben eigenlijk al de zaak helemaal opgefokt. Wat bedoelt u met opfokken? Waarom is dat verkeerde informatie? Waarom dit dat verkeerde informatie? Nou, laat maar zitten. Nee, maar daar kunnen we toch even over praten, meneer? Mag ik u dan nog wat anders vragen? Tussen de soep en de broodjes. U zet de vader, Thierry, weg als iemand die zijn baan heeft verloren. En die nu werkloos thuis is. Maar meneer heeft nooit een baan gehad. Ja, maar het lijkt mij logisch dat als je 3,5 maand voor niks vastzit. Dat je dan niet meer zo makkelijk aan het werk. Maar daarvoor had hij ook al geen baan? Waarschijnlijk wel, niet. Ja, maar dat doet er toch allemaal niet toe.